In Casual Flashen testen presentatoren op grote festivals hoe goed vrienden elkaar nou echt kennen. En vandaag staan we op een hele natte editie van Outdoor Stereo Festival. Maar Sonny die komt er vast nog wel even doorheen. Outdoor Stereo Festival is begonnen als een klein feestje. Maar inmiddels uitgegroeid tot een groot festival met maar liefst 6 stages. En zelfs een beetje regen kan de pret niet drukken. Met vandaag 3 vriendenduo's. Vrienden Daniel en Edwin gaan way back en kennen elkaar door en door. Met een verse kater van gisteren gaan ze er vandaag weer voor. Imke en Nikita zijn hartsvriendinnen en denken alles over elkaar te weten. Dat gaan we eens even testen. En Julia en Lisa feesten wat af met elkaar. En kunnen wel wat extra munten gebruiken. Hoe goed kennen ze elkaar? Gaan ze cashen of kennen ze elkaar toch niet zo goed en gaan ze flashen? Eerst vraag Daniel. Met welke celeb zou hij nog wel een keer seks willen hebben, denk jij? Selena Gomez. Oké, gaan we even checken of dat waar is. Met welke celeb zou jij nog wel een keer seks willen hebben? Die, hoe heet ze ook alweer? Van Katniss Everdeen van de Hunger Games. Dat is niet goed. Dat wordt flashen. WhatsApp flash. Nou, dan gaan we in je WhatsApp geschiedenis kijken. Leuk man, er staat echt helemaal niks in namelijk. Maar als we kijken bij seks, wat staat er dan denk je? Ik denk niks, want daar heb ik hele andere woorden voor. Ja, wie weet, als jij me zo gauw kan houden, moet je wel blijven slapen. Zo. Het zaad zal niet heel spectaculair meer zijn na 4 keer, maar hey, seks is seks. Wie is dit? Ja, dat is een tinderneukie. Maar ga weer terug. Wat is jullie meest gênante dronken moment? Ik denk dat hij gisteravond gaat zeggen, want hij heeft een beetje een slecht geheugen. Maar gisteravond lagen we alle drie helemaal knock-out op de bank. Van een fles Koersa Kovac of zo. Wat is jullie meest gênante dronken moment samen? Wat heeft hij geantwoord, denk je? Moet ik even nadenken hoor. Volgens hem had je niet zo'n goed geheugen. En we hebben heel veel dronken momenten. Ik denk dat we met hetzelfde meid hebben gezoend op 1 avond. Ja, het is wel gênant. Ja. Alleen het is helaas niet goed. Dus jullie gaan flashen. Fotostream flash. Fotostream flash. Nou, pak je mobiel er maar bij. Ga even door de foto's kijken. Heb je veel naaktfoto's? Duizenden. Maar niet van mezelf. Wie is dit? Oh, oh. Ja, dat is iemand uit de buurt. Heb je die een keer gedaan? Nee, maar mijn vriend hiernaast wel. Oh, hij heeft er wel gedaan. Hey, nog niet gecashed, heren. Gelukkig hebben jullie zo nog een aantal kansen over. Laten we eens even kijken of de dames het beter doen. Heb je er zin in? Ja, heel veel. Kan niet wachten. Ken je haar een beetje? Ja, heel goed. Met wie heeft zij voor het eerst gezoend? Met Jan. Met Jan? Jan, ja. Oké, okay, dat weet je wel goed. Ja. Met wie heb jij voor het eerst gezoend? Pim! Nee. Wacht even, Jan. Jan, ja, dat is goed. Ja, goed. Ja. Oké, okay, dat is cashje. Dit is voor jou, 5 minuten. Gefeliciteerd. Wie van jullie is het grootste beest in bed? Ik. Denk je dat zij dat ook vindt? Ja, absoluut. Wie van jullie is het grootste beest in bed? Ik denk dat ik dat ben. Dat ben jij. Ja. Oké, okay, nou, zij zei dat zij dat was, dus dat is niet goed. En dat betekent dat je moet flashen. Ja, misschien moeten we dan maar een keer een trio doen. Ja, ik denk het ook, ja. Deze. Solo flash. Inderdaad. We gaan even op je bankrekening kijken. Ben je rijk? Ja. Niet heel rijk of zo, maar er is gisteren wel loon gestort. Dus, Miljoenen euro's. Er staat wel weer wat op, zeg maar. Oh, dat valt aardig tegen, moet ik zeggen. Min 3 euro, oh. Ja. Nee, 280 euro. Nou, wel lekker hoor. Ja. Wel een paar biertjes van koop hier. Oké, okay, hij mag weer weg. Thanks. Maar kan je Lisa 's nachts voor wakker maken? Ja, eten. Sowieso eten. Waar kan je jou 's nachts voor wakker maken? Oh mijn god. Ja. Ja, ik denk eten of zo. Nou, dat is goed. Dat zijn ze, ja! Het cashje! Komt je aan, hot! 5 punten voor jou! Lekker gecashed, ladies! Terug naar onze brakke boys Edwin en Daniel. Die hebben nog niet gecashed. Okay, Edwin, mag jij de koptelefoon weer opdoen? Wat is Edwin zijn meest irritante eigenschap? Hij is heel sarcastisch, altijd. Dus dat is echt zijn irritante eigenschap. Wat is jouw meest irritante eigenschap? Mijn sarcasme. Cashje! Dat is een inkoppertje, echt waar. Hots, voor jou. Hey, dat is 5 bier. Dat is 5 bier. Niet voor jou. Bij vraag 4, mag jij je koptelefoon weer opzetten? Hoe vaak heeft Daniel seks gehad de afgelopen maand? Afgelopen maand? Ik denk 3 keer. Je denkt 3 keer? Ja, hij was er dan bezig bij, maar nu valt het wel mee op zich, volgens mij. Hij is een beetje kalm. Hoe vaak heb jij seks gehad de afgelopen maand? 3 keer. Dat is goed! Cashman!
Hots. 5 minuten erbij. 4 erbij en niet voor jou. Volgende vraag. Oké, Daniel, de vraag luidt. Wanneer hebben jullie voor het laatst ruzie gehad en waarom? Het ging om een meisje. Ik ging met haar een beetje en het ging niet zo heel goed tussen mij en haar. En daardoor, hij werd vrienden met haar. En daarom sloot hij mij een beetje buiten. Had hij haar bij hem uitgenodigd thuis met vrienden. Maar had hij mij niet uitgenodigd. En daardoor kregen we een beetje ruzie. Wanneer hebben jullie voor het laatst ruzie gehad? Hij had een soort scharrel. En een maatje van ons die zag haar wel zitten. Toen liep dat een beetje uit de hand. En toen was het van, ja, ik ben er klaar mee. En die chick die was een beetje gek. En die heeft allemaal slecht over hem gepraat, zeg maar. En toen, toen was het een beetje uit de hand gelopen. Ik weet niet zeker of jullie het over hetzelfde hebben eigenlijk. Hoe heette dat meisje? Het meisje heet Davy. Davy. Ging het over Charlotte? Oh, ging het over Demi? Ja, Kesje, nog 5 bier. Huppatee, doei. Veel plezier met je 10 bier en veel plezier met je 5 bier. En veel plezier vandaag nog op het festival. Zo, toch nog 3 keer gecashed, heren. Lekker gedaan, hoor. Dan is het nu tijd voor 2 hartsvriendinnen. Imke en Nikita. Imke, jij mag als eerste je koptelefoon opzetten. Op welk lichaamsdeel is Imke het minst trots? Ik denk de benen. Oké, en waarom denk je dat? Die moeten langer. Op welk lichaamsdeel ben jij het minst trots? Wat heeft zij gezegd? Ik denk mijn benen. Dat is goed! Kesje! Jing! Doe voor jou. Dankjewel. Wat is de gekste plek waar Nikita ooit seks heeft gehad? Was in een, volgens mij in een snackbar. In een snackbar? Denk ik, ja. Ik denk dat dat de gekste plek was. Oké, nu ben ik wel benieuwd. Wat is de gekste plek waar jij ooit seks hebt gehad? Dat is de snackbar. Ja! Kesje! En nu ben ik toch wel heel benieuwd, hoe kan dat nou? Tussen de frikandellen zo. Zeg maar, de snackbar was gesloten en wij kregen de sleutel van de snackbar. En ja, als je dan toch helemaal in die snackbar bent... Dan is het meest logische wat je dan doet, is gewoon even... Oké. Dan heb je natuurlijk seks, ja. Natuurlijk, ook altijd in de snackbar. Yes! Die zijn voor jou. Waarover heeft Imke voor het laatst gehuild? Ja, alles zat een beetje tegen, weet je wel. Het ging een beetje om geld, want ze moesten een elektrische fiets kopen, bla bla bla. Dus het was eigenlijk een beetje een geldprobleem en er waren nog wel wat meer dingen aan de hand. En werd het er van de week net even te veel, zeg maar. Waarover heb jij voor het laatst gehuild? Oh, ja, dat ik mijn theorie niet heb gehaald. Dat is niet goed, dat wordt flashen. WhatsApp Flash. WhatsApp Flash, nou kom hier met je telefoon. Gaan we even kijken bij WhatsApp. Ik heb niks te verbergen, denk ik. Oké, we typen even seks in. Oh, je wilde geen seks. Met wie wilde je geen seks? Nee, het gaat over haar. Zij wilde geen seks. Nee. Oh. 10 munten al in de pocket. Dan even terug naar Julia en Lisa, want hoe gaat het daar? Oké, meiden, tot nu toe gaat het best wel goed. 2 keer gecashed, 1 keer geflashed. Klaar voor vraag 4. Wat is haar meest vervelende eigenschap? Dat is heel veel zeurt. Echt heel veel zeurt. Wat is jouw meest vervelende eigenschap? Lui. Dat jij lui bent? Ja. Dat zei zij niet. Zij zei dat je heel veel zeurt. Nee! Dat wordt flesje, man. WhatsApp flash. Pak je telefoon erbij, WhatsApp flash, dan komt hij aan. Ja, wacht, nee. Ik vind het echt helemaal geen goed idee. Als ik bijvoorbeeld seks of zo intiep, is dat raar, denk je? Nou, ik denk het niet. Oh, nee. Wat doe jij? Heb 1 keer seks gehad in dezelfde hotelkamer als hem en hij had toen seks... Hey, nee. En hij had toen seks met een ander meisje, maar in de muur zat zo'n groot gat, dus je kon elkaar gewoon zien. Ik weet niet of ik nog meer wil zien eigenlijk. Doe maar weer weg dat ding. Je zoekt het wel uit als je sexy gaat typen. Hoeveel dates heeft Julia de afgelopen maand gehad? Jongen, wacht even. We leven in augustus, hè? Nou, ik wel. Ja, wat noem je een date? Laten we het houden op 3. Dat is wel een mooi getal. 3 dates. Ja, ik hou het ook allemaal niet meer bij, maar ik vind 3 wel een mooi getal. Hoeveel dates heb jij de afgelopen maand gehad? 0. Zij zei 3. Dat wordt flesje! Nee, deze. Ga even tussen de foto's kijken. Pak je mobiel er maar bij. Zie je feestjes? Ja, feestjes, ja. Vind je dit eng dat ik hier kijk? Ja, ik vind het niet zo prettig, nee. Oh, nee. Die kan echt niet op camera. Dat is voor de vriendin van mij. Oh, dit is wel naakt. Ja, dat kan niet. Oké, dan gaan wij deze nu wegklikken. Het gaat niet over mij, het gaat over vrienden. Dat kan echt niet. Oké. Doe maar weg. Oké, het is niet heel lekker weer, dus ik heb even een paraplu gescoord. Maar
Dames, veel plezier vandaag nog. Geniet van jullie munten. Ja, dank je. Dat komt zeker goed. Tja, jullie hebben het overleefd, dames. Direct door naar de bar. Maar gaan Imke en Nikita ook nog even cashen of... Oké, door naar vraag 4. Nikita, jouw koptelefoon mag weer op. Wie van jullie laat stiekem de meeste scheten? Oh, dat ben ik, denk ik. Oh, dat is ook niet moeilijk. Wie van jullie laat er stiekem het meeste scheten? Ja, ik denk dat ze mij heeft gezegd. Ja, denk ik. Dat is niet goed. Door het flesje. Ik dacht, je zegt mij wel om jezelf een beetje te redden of zo. Weet je veel? Fotostream flash. Ga even tussen je foto's kijken op je mobiel. Heb je geen naaktfoto's? Dit was geen uitdaging voor mij. Nog meer feestjes. Dit is een festival. Dit zijn heel veel foto's van één festival. Wie is dit? Wat een mooie kerel. Dat is mijn vriend. Nou, daar ben je goed vanaf gekomen. Ja, zeker. We gaan nu door naar de laatste vraag. Op welke leeftijd is zij ontmaagd? 20 jaar. Jij weet dat gewoon. Volgens mij is het 20 jaar. Op welke leeftijd ben jij ontmaagd? 18. Oh, hij is in ieder geval niet goed, dus dat wordt flesje. Kut, alweer. Fotostream flash. Ook even de foto's kijken. Kom maar op met die mobiel. Ik ken een leuk trucje. Kijk, dan typen we dit even in. Brasserie. Ben jij dit? Ja, dat ben ik. Ja, maar dit is geen naaktfoto, gelukkig. Maar hij ziet er niet slecht uit. Oh, dankjewel. Dit was Cash of Flesje vanaf Outdoor Stereo Festival. Vergeet je niet te abonneren op 538+. En vergeet ook niet even de notificaties aan te zetten, want er komen nog veel meer leuke series aan. En wil ik jullie bedanken, dames. Veel plezier nog vandaag.